Suriname Hindi Parishad. Die heeft er in samenwerking met Sanatan Dharam Mahasabha Suriname en Arya de Waker Suriname de lesbrief Hindi Bolna Sikhye, oftewel Leer Hindi Spreken, uitgegeven. Dat ziet er allemaal zo uit. En dit is dan de eerste druk die is uitgegeven. En na een jaar willen zij dan wederom van de commissie die dit heeft samengesteld weten of er weer wijzigingen en of aanvullingen moeten plaatsvinden. De afgifte, oftewel de overhandiging van de eerste exemplaren aan de vertegenwoordigers van Sanatan Dharam en Arya de Waker, die heeft er hedenmiddag plaats gehad in Hindi Parishad aan de Hindilaan. TBN, Prime Alert, die was er ook aanwezig en we legden voor u het volgend verslag vast. Hindi Parishad heeft heel lang geleden met beide voorzitters, met meneer Nanam Pandey van Sanatan Dharam gesproken, met Arya de Waker gesproken, dat we een commissie zouden maken om Hindi weer te introduceren op de scholen. Maar op een of andere reden kwam het maar niet tot dingen. Toen heeft Amerika aan Rut, hij was voorzitter van de scholengemeenschap van Sanatan Dharam, is hij weer begonnen met een commissie, curriculumcommissie. En dat werk hebben wij dan weer overgenomen, omdat hij vandaar wegging. We hebben weer met de nieuwe voorzitters gesproken. Niteen Jagbandhan en Ganga Bishun Singh. En zij vonden het een heel goed idee om Hindi weer te introduceren. Die commissie die inactief was, is weer bij elkaar geroepen en ze hebben keihard gewerkt. En ze hebben een boekje klaargemaakt. De voorzitter van de commissie is Laila Hardwar Singh. Lalaram Hardwar Singh. En Ati zit er ook in, mevrouw Ramdien zit er ook in, Anushka zit er ook in, je hebt Karan Jagesa die zit er ook in, ik was er ook in. Dus we hebben keihard gewerkt om een boekje klaar te maken. We hebben vandaag iedereen geroepen om een boekje te overhandigen, zodat we het nieuwe schooljaar kunnen beginnen met Hindi. De bedoeling is dat we die kinderen een beetje Hindi laten proeven. We hebben om en bij 80 scholen, Hindi scholen, overal waar Hindustanen zijn, 5 districten. En we zijn bezig omdat die scholen een beetje inactief waren geworden met COVID, gaan we ze weer activeren en we gaan proberen om nieuwe scholen te stichten. Tenminste, onze wens is tenminste dat elk mandir een Hindi school erbij heeft. Ik ben blij dat we bezig zijn geweest met een taal die een wereldtaal is. Daar ben ik zo trots op en we vonden het een eer om als commissie daarmee bezig te zijn. En de kinderen worden mondeling alvast bekendgemaakt het Hindi, hoe het Hindi eigenlijk eruit ziet. En als ze de Sarnami voet beheersen, dan is Hindi niet meer zo moeilijk. Wij van de commissie hebben ons best gedaan om deze lesbrief te kunnen samenstellen. We vernemen graag na een jaar hoe het is gegaan. En dan zullen we al bijstellen of als het goed is, dan blijft het zo. En ik bedank ook al die voorzitters die vertrouwen hebben gehad in ons. En ons dit werk hebben toevertrouwd. En we hebben met heel veel plezier dat werk gedaan. Alle commissieleden bedank ik ook. En ook het veld. Als jullie niet wilden meewerken, zouden we niks kunnen doen. En ik hoop dat we ons doel bereiken. Het doel is om deze wereldtaal in Suriname levend te houden. Want wij in het Caribisch gebied zijn voorlopig de enige. En we moeten het lichtzinniger over gaan, anders worden we net als Guyana en Trinidad voordat je denkt, weet je. Dus we moeten die taal blijven praten, de Sarnami, als hulpmiddel gebruiken en die Hindi gaat dan automatisch.
Tijdens de trainingen is beloofd ook om Hindi aan de leerkrachten te leren, want het bleek dat een heleboel leerkrachten die Hindi niet kunnen kennen. Dus we hadden gedacht om een spoedcursus ook te geven, dus dat moet geen probleem zijn toch, Kishanji? En binnen kortste tijd kunnen we al die nodige materialen geven, instructies geven, en dan kunnen ze verder snel leren die Hindi. Dus in zo'n lesbrief hebben we bepaalde thema's uitgekozen. We hebben thema's als bijvoorbeeld dieren, namen van dieren. We hebben huishoudelijke artikelen, kleuren. Dingen die je in de klas ziet bijvoorbeeld, hebben we aangehaald. En het mooiste van deze lesbrief is dus dat je... dat iemand die geen Hindi machtig is, eigenlijk ook heel makkelijk dit kan doornemen. We hebben bijvoorbeeld eerst in Hindi zo'n plaatje aangegeven wat het is. Bijvoorbeeld als er een vogel staat, dan hebben we aangegeven dat het een chiria is. En daarnaast hebben we dus een Roman letters aangegeven, chiria. Dus iemand die geen Hindi kan lezen, die weet dan ook dat het chiria is. En daarnaast hebben we dus ook in het Nederlands aangegeven dat het een vogel is. Toch? Dus deze lesbrief is eigenlijk bedoeld voor de geloofscholen. Leerjaar 6, 7, 8, 9. En iemand die daar buiten dit boek ook als een naslagwerk wil gebruiken, mag het ook altijd gebruiken. Dus je kan altijd blijven leren. De kinderen die bijvoorbeeld na leerjaar 7, 8 bijvoorbeeld verder willen gaan met Hindi leren, kunnen dit boek altijd ook gebruiken. Als ze nu nog geen Hindi kunnen lezen, kunnen ze nadat ze bijvoorbeeld het eerste gedeelte van Hindi hebben gedaan, dit boek gewoon zo pakken en lezen. Ik ben ondervoorzitter van de vereniging Arya de Waker. Voorzitter is verhinderd, dus hij heeft mij gevraagd om hem te vertegenwoordigen. Een taal leren is heel erg belangrijk. Want als je een taal niet kent, kan je niet communiceren. Kan je niet denken. Je communiceert en denkt in een taal. Daarom is een taal heel erg belangrijk. En als het om leren aankomt, dan hebben we drie actoren die we goed in de gaten moeten houden. Dat zijn de leerlingen, leerkrachten en de ouders. Er moet een goede samenwerking zijn natuurlijk tussen al deze drie. En de leiding van de school, die wordt feitelijk ook dan ook erbij betrokken. Samenwerking tussen al deze vier moet er ook goed zijn. En dan kunnen we successen verwachten. Als eerste wil ik dan ook de commissie van harte bedanken voor hun inzet. En ik hoop dat ze ook in hun doelen slagen. Ik ben Swistika Sukhalal Ramcharan, voorzitter Stichting Scholengemeenschap Arya de Waker. En een hele eer voor mij dat ik hier aanwezig mag zijn om dit resultaat in ontvangst te nemen, onder andere. Allereerst dank dat ik een kort woord tot u mag richten. En de hartelijke felicitaties aan u allen die zoveel hebben ingezet om dit prachtig resultaat neer te zetten. Het lijkt heel makkelijk en het is allemaal netjes gepresenteerd, dus we zien eigenlijk niet welk werk erachter zit. Maar we begrijpen wel dat hierin heel veel inzet, moeite, tijd, energie, geld zit. We gaan er zeker heel goed gebruik van maken. Onze kinderen zullen zeker baat bij hebben. We nemen de doelen mee. Dat ze dus eigenlijk proeven, zoals u dat zegt. En dan die volgende stap maken naar de Hindi scholen. Dat gaan we zeker meenemen. Nogmaals de hartelijke felicitaties aan u allemaal. En ook heel hartelijk bedankt dat u ons hebt betrokken. Dat het niet is alleen één groepje, Sanatan Dharam misschien, of alleen Arya de Waker, maar dat we gezamenlijk eraan hebben kunnen werken. En ja, ik spreek de hoop uit. We zijn begonnen met een communicatiemiddel, om de kinderen een beetje goed bezig te houden, een beetje wegwijs te maken in die taal. Maar misschien is het ook een idee om straks een stapje verder te maken, aangezien die samenwerking zo goed gaat, dat we samen een mooi resultaat kunnen behalen. Misschien kunnen we ook
gemeenschap samen focussen op iets anders om de jeugd van tegenwoordig goed bezig te houden.